Voor wie denk je dat? Voor mij. Voor wie? En van wie denk je dat? Van mij. Van wie? Heeft hij jou dat gegeven? Wat denk Ik je? eet het niet toen ik slaap. Ja, toen je sliep. En waar was ik toen? Weet je dat nog? Nee. Ik was op bezoek. Nou, niet op bezoek. Ik was in het café met Bianca, Irena en Wilma. En Bianca had een cadeau voor jou bij zich. En dat is dit. Dus ik moet maar eerst wel even zeggen, dankjewel Bianca. Dankjewel, Bianca. Hartstikke goed, nou, dan maak ik me mooi op. Dus even kijken wat erin zit. Zo. Komt helemaal uit Nederland, denk ik. Weet ik niet eens helemaal zeker, maar denk ik. Want Bianca kwam ook net uit Nederland. Zo hé. Zijn dat dan? Lekker. อาหารไปไม่ได้คุณนกกวา Mama. Who's good for you เพื่อนของป้าป่า นะเอาไว้จดวันเกิด Wat zeg je dan? Dankjewel. Wow. อันนั้นต้องใส่เสื้อให้เขามาชอบคนนี้เหมือนมาม่าเลย Ik vind jij deze leuk. Hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Dankjewel Bianca.